spectaculair. Ja, zeker. Het was een hele leuke avond uit met 3 meiden. Het is een hele levendige zaal. Er zaten er aardig wat in. Ja, god, ja, heerlijk hè. Dan wil het wel. Topavond gehad. Het verhaal gaat over Charlie. Charlie is een heel arm jongetje met... Dat hij dan toch zijn fantasie gebruikte en allemaal dingen ophoopte. En ja, hij wou zo graag Willy Wonka ontmoeten en naar die fabriek. En hij wilde niets liever dan daar eens binnenkijken en Willy Wonka ontmoeten. Die heeft een geheimzinnige fabriek waar hij allerlei fantastische chocolade- en snoepcreaties in maakt. Maar dat was toch wel echt heel immersive. Het was echt. De boodschap erachter is gewoon blijven dromen. Hoe slecht je het ook hebt, het maakt niet uit. Je kan toch bovenop komen. Het zijn dus elke dag een andere groep kinderen. Ah man, ze spelen hier gewoon weg. Ja, ze deden het met superveel passie. En je merkt ook van de kinderen in de zaal dat die heel erg aangaan op die... als een soort leeftijdgenoten natuurlijk op dat toneel zien. Dus Het was een hele mooie show, het was heel mooi gemaakt. Hoe groot het was uitgebeeld. Ik denk echt, het was echt levensecht. De gastprijzen, daar werden grapjes over gemaakt. die Wonka is ook een beetje een gek. Kom vooral kijken. Komen. Gewoon komen. Doe het. Prachtige nummers, we hebben een live orkest. De kinderen zijn heerlijk. De grappen zijn echt heel goed. Het is heel goed geschreven. Het is het helemaal waard. Volgens mij de leukste musical in jaren. Heb ik me laten vertellen hoor. Dat heb je niet van mij. Maar... Ja, gewoon komen. Koop gewoon kaartjes. Echt te leuk.